Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over een aantal actuele onderwerpen in de energiewereld. En een van die dingen waarmee ik wil beginnen, want ik vond het wel grappig. Ik las een artikel over de CEO van Nvidia, waarbij hij zegt van, ja, die AI-consumptie van elektriciteit, die is helemaal niet zo belangrijk. Want AI gaat de oplossing bieden voor het energieprobleem. Dus het is een soort van investering. En ik vond het grappig om dat zo te lezen, want er zijn een paar dingen die ik daarmee bedenk. Aan het eerste begrijp ik dat hij dat zo zegt, want hij wil AI verkopen. Dus dan moet je het probleem van die energieconsumptie natuurlijk een beetje bagatelliseren. En daarnaast denk ik, als AI zo slim is dat het energieproblemen gaat oplossen voor anderen, waarom kan het zijn eigen AI-consumptie dan niet oplossen? Hè? Waarom kan AI niet ervoor zorgen dat AI minder energie slurpt? Ja, dat is dan mijn vraag aan die CEO van Nvidia. Maar ja, zo simpel is het niet, want anders zou AI het al gedaan hebben. Dat begrijp ik ook wel. Maar is dan het probleem van AI, wat enorme hoeveelheden aan energie opslurpt, is dat dan echt geen probleem? Ronald, hoe zit jij daarin? Ja, nou, ik denk dat, zoals je dat zegt, hè, dat ze natuurlijk proberen de weerstand nu ja, wat aan te pakken die er is. Die ontzettende slurpende nieuwe AI-industrie. En ik denk wel dat ze gelijk hebben dat ze de energievraag positief kunnen beïnvloeden. Maar dan denk ik eigenlijk niet zozeer aan het energie of het energie consumeren, maar de ketens die er zijn van de bedrijven eenvoudiger te maken, waardoor overbodige handelingen, overbodige transportkosten, overbodige opslag. Hè, dus er veel meer dat lean en mean, hè, dat reageren op vragen direct in plaats van allemaal dingen tussentijds opslaan, onnodige bewegingen. Dat ze daar inderdaad in die ketens, die processen om het zo maar te zeggen, veel efficiënter kunnen uitvoeren. En dat heeft tot netto resultaat uiteraard dat er dan energie bespaard kan worden. Wat anders is, dat je denk ik slimmer op een manier de elektriciteitsbehoeften van al die ja, de nieuw neer te zetten zwarte dozen zeg maar, op kunt vangen. Dus ja, ze hebben gelijk, maar ik denk inderdaad dat hun eigen energieconsumptie, dat zal heel lastig zijn om die aan te pakken. Ja, het is natuurlijk wel zo dat AI is eigenlijk een ontwikkeling op een bepaalde manier. Er zijn nu al bedrijven die zeggen wij kunnen AI aanbieden op een andere manier, een energiezuinigere manier. Daar zit natuurlijk ook wel een stukje in, maar dat is niet wat Nvidia levert, want die heeft die eerste manier natuurlijk opgezet. Er zijn nu wat ontwikkelingen die zeggen van ja, wij kunnen dat algoritme wat je nodig hebt, kunnen we anders aanspreken. We kunnen die processoren anders maken. Andere techniek. Ja, daar zit er dan ook in. Maar je hebt gelijk. Als we even kijken naar bijvoorbeeld logistiek. Dan kan AI ongelooflijk veel doen om dat efficiënter te maken. Waarbij dan met name bedrijven beter gaan samenwerken. Want een bedrijf zelf kan al heel goed alles regelen. Maar het probleem is vaak, kunnen andere bedrijven dan ook goed samenwerken met elkaar? En ik denk dat daar nog heel veel te winnen is. Want nu is het inderdaad zo, er komt iets binnen met een boot. Dat wordt ergens opgeslagen totdat een bedrijf dat nodig heeft. Dan wordt dat opgehaald. Ja, dat soort processen die kunnen allemaal wel efficiënter. Maar hij heeft ook zijn gevaar. Dat hebben we gezien toen de logistiek in een puinhoop werd tijdens de coronaperiode en toen het Suezkanaal geblokkeerd raakte. De last minute dingetjes, hè, dus echt pas bestellen op het moment nodig is. Dat heeft als nadeel als dan die keten gebroken wordt, ja, dan loopt alles in de soep. Dus het blijft natuurlijk een probleem. Maar de energievraag neemt eigenlijk enorm toe, met name de elektriciteitsvraag. En ik weet niet zozeer of de totale energievraag nog echt keihard toeneemt, maar de elektriciteitsvraag neemt wel enorm toe. En daar is AI natuurlijk een van die onderdelen van. Ja, dat is natuurlijk geen reclame voor AI, net zoals het geen reclame is voor crypto. Dus daarom zullen dat soort sectoren zeggen van, ah, maar we hebben ook allemaal voordelen. Dat gezegd hebben, we hebben nu elektriciteit. Hoe zit het met aardgas? Want daar ben jij natuurlijk een van de mensen die daar heel veel van weet. Hoe zit het met de aardgasprijs? Want hier in Nederland hebben we heerlijk weer gehad afgelopen weekend.
Mhm. Maar niet helemaal in de wereld. Niet overal is het lekker weer. Dus ik ben even benieuwd hoe het daarmee zit. Ja, nou ja, wat je ziet gebeuren nu is op die markt dat, ja, ondanks het feit natuurlijk dat Europa heel wat importterminals, dacht uit mijn hoofd iets van 35 LNG-importterminals gaat neerleggen rond Europa, dat we wel in staat zijn buiten Rusland om onze gasvoorraden te vullen. Nou, dan zie je toch dat er bij een paar dagen koud weer, dat toch overal weer paniek uitbreekt. Dan gaat die voorraad een paar procent omlaag, maar dat eigenlijk is dat heel normaal. Daarom leg je juist die voorraden aan. Dus dat wordt wel een beetje gehyped, maar dit keer was het wat anders. Het lag eigenlijk helemaal niet in Europa. Er komt gewoon een koude vortex aan in de periode 4-8 december. Nou, dat is natuurlijk een voorspelling. We zitten vandaag op de 25e, dus het is eerlijk gezegd nog anderhalve week weg, dus we moeten zien. Maar het model laat nu al een week, dus 2 dagen steeds op interval, dus dan ongeveer zeg 3-4 keer nu achter elkaar zien, dat die koude vortex wel komt en dat je in Amerika grotere delen hebt waar de temperatuur nu beneden normaal gaat komen. En dat geldt dan meer voor het oosten dan voor het westen, waar het dan meestal wat warmer is. Maar ook daar begint het wat meer af te koelen. En dat is eigenlijk ook de reden dat nu vandaag, na een fikse daling afgelopen vrijdag van 6%, dat die 6% weer teruggewonnen is. En we nu toch gewoon weer op het oude hoge niveau staan van $3,3 per miljoen BTU. Wat best hoog is als je kijkt dat het pas november is. We hebben nog helemaal geen echt wintersweer gehad. We hebben winter hier ook. Ze hebben gesleten in Nederland, maar dat is geen wintersweer. Dat is lokaal geweest. Hè. Hier aan de kust heb je helemaal niks gezien. Maar Amerika is een groot land, hè, dus dat gaat veel harder daar. En de aardgasvoorraden, er wordt toch verwacht dat die nu hard gaan dalen de komende tijd. Dus wat dat betreft zien we dat het heel volatiel gaan worden. En we hebben het al eens een keer over gehad. Hoe meer windenergie een rol gaat spelen in jouw opwekking, ja, des te erger is het als of het niet gaat waaien als je voorspeld hebt, of het gaat kouder worden dan voorspeld. Hè? Want iedereen gokt dan op een bepaald volume vanaf die windmolens. Ja, als die dan een beetje stilvallen en het wordt ook nog eens een keer koud, ja, dan krijg je meestal een dubbel effect. Dus eerst krijg je traders die snel hun korte termijn 24 uur gaan indekken in Europa. En duurt dan de kou wat langer, dan gaan ze traders bellen in Amerika en dan willen ze eigenlijk een extra boot met gekoeld LNG richting Europa krijgen. Nou, dat is dus gebeurd de afgelopen maand. Er zijn 5 boten van het Verre Oosten omgedraaid met de hoge extra kosten richting de VK, het Verenigd Koninkrijk en Europa. En dat zijn al de eerste signalen dat mensen er toch allemaal niet zo ruim in hun jasje zitten als het even wat kouder wordt. Dat is even, dus in ieder geval voor de korte termijn, in ieder geval toch mijn verwachting dat die aardgasprijs nog wel wat verder gaat stijgen. Ja, en dan over die koude vortex, dat is wel even belangrijk om te weten. Ik heb huizen in Detroit. In Amerika is het zo dat als er vanaf de pool, Noordpool, als er dan zo'n wind omlaag komt, dan kan het dus gewoon min 40 graden worden in bijvoorbeeld Detroit. Dat hebben we 2 jaar geleden gezien, dat er zo'n koude vortex kwam. Dat is echt extreem. En dan zie je ook dat die steden rondom die grote meren, dat daar soms gewoon 2 meter aan sneeuw kan vallen. Want ja, dat is dan die warmte van het water. Die komt dan in aanraking met die enorm koude wind vanuit het noorden. En ja, daar is dan, dus het ligt eigenlijk op de hoogte van Barcelona, Detroit. Maar dat kan dan min 40 worden. Ja, dat is iets wat wij hier helemaal niet kennen op het vasteland van Europa. Kijk, in Scandinavië heel af en toe wel. Maar hier Nederland, België, Duitsland, min 40. Ja, dat kennen we gewoon pertinent niet. Het is echt extreem als het een keer min 20 is. Dus ja, dan weet je ook wel dat er enorm hoeveelheden energie nodig zijn. En als zo'n koude vortex voorspeld wordt, dan weet men in Amerika ook wel van, oké, we hebben een serieus probleem. Dus dat speelt dan ook. Als we dat hebben gezegd over de aardgas, dan lijkt het misschien ook wel eens leuk om eens te kijken naar groene waterstof. Daar weet je ook heel veel van. Nou ja, als we het hebben over groene waterstof, hè, dan wordt dat gemaakt uit windenergie. Hè, eigenlijk kernenergie. Dan mag ook dan nog een beetje, noemen ze dan eigenlijk roze waterstof of pink. En dan heb je nog de blauwe waterstof, die wordt gemaakt uit aardgas. Nou, het probleem is eigenlijk op dit ogenblik dat het waterstof maken, het groen, zeg maar, vanuit wind en zon is eigenlijk veel te duur. En dan zien ze toch steeds meer de komende jaren het gaan gebeuren dat als we dan toch waterstof nodig hebben om de klimaatdoelen te halen, dat er meer aardgas beschikbaar moet zijn om vanuit daar waterstof te maken. Nou, dat noemen we, als we dat dan opslaan, de CO2 die vrijkomt
bij het omzetten van aardgas naar blauwe waterstof, noemen ze dat. Carbon Capture Storage, CCS afgekort. Nou ja, inderdaad, groene waterstof willen we allemaal hebben uit windenergie en elektriciteit, maar zo makkelijk is dat niet. Het is te duur, het is ongeveer 2 keer tot 3 keer te duur. Dat ziet iedereen. Als er groene waterstof komt, dan is dat echt alleen maar voor de industrie. En omdat die pijpleidingen al 4 jaar vertraagd zijn, zitten we al zo in 2035 voordat dat echt allemaal doorgaat. Dus op de korte termijn, als we meer waterstof willen hebben, zal dat uit aardgas moeten komen. Alleen heb je dan als probleem dat de CO2 vrijkomt en dat moet je opslaan. En vandaar lees je ook steeds meer over carbon capture storage, wat niks anders is dan het ondergronds opslaan van de CO2 die vrijkomt bij jouw verbranding, bij je productie of bij de consumptie. Dus ik dacht, laten we een aandeel pakken waar je dan kan profiteren onder CCS. Nou, wat is nou dat CCS? Hè? Dat is eigenlijk, je probeert in ieder geval die CO2 op te slaan. Je ziet hier rechts in die balkjes die waterstof te maken. Maar je kan er ook, met de waterstof, ook weer biofuels van maken. Dus het is niet gek dat CCS steeds meer aandacht krijgt. Het probleem op dit ogenblik is dat, er zijn allemaal pilots. Die zijn natuurlijk allemaal tot voor kort, moet ik zeggen, de afgelopen 5 jaar waren die vaak verliesgevend. En we zien nu dat de eerste wat meer winstgevende carbon capture storage projecten kunnen komen. En dat komt eigenlijk ook omdat de emissiecertificaten, de prijs van een emissiecertificaat, dus om een ton CO2 uit te stoten, moet je eigenlijk een ton, heel simpel gezegd, terugkopen op papier als een soort boete dat je dat gedaan hebt, als je niet binnen je eigen limieten blijft. Ja, als dat papiertje steeds duurder wordt, ja, dan wordt het ook aantrekkelijker om die CO2 in de toekomst niet meer af te kopen met een papiertje, met een steeds toenemende kostenpraat, maar je een bedrijf gaat zoeken wat voor jou jouw CO2 gaat opslaan ondergronds. Nou, daarvan zijn er gelukkig al heel wat bedrijven. En wat we zien eigenlijk in Europa, we hebben 2 eigenlijk grote projecten. Dat is Northern Lights in Scandinavië en Porthos hier onder de Noordzee. Met Shell, Esso, Equinor en Total Energy. Nou, hier was het plaatje, zie je hier eigenlijk links van 2016 tot 2020. En dus dat steeds meer mensen en ook de politiek met name geïnteresseerd is om dat voor elkaar te krijgen. En in het rechte plaatje zie je dat er dus ook steeds meer credits komen. In Amerika heet dat dan de US 45Q tax credit die in 2026 komt. Dus daar gaan die bedrijven van profiteren. Dus daar gaat in ieder geval meer mogelijkheid komen om rendabel dit soort projecten te gaan beginnen. Omdat, zoals ik al zei eerder, het gewoon verliesgevend was of met een kleine winst. En dan willen investeerders er niet instappen, terwijl het wel een heel erg duur proces is om dit voor elkaar te krijgen. Ja, dat we er hier niet zoveel van horen, dat zie je aan het aantal projecten wat hier een rol speelt. Je ziet dat in Amerika de 4 keer zoveel is als in Engeland. Engeland had je misschien niet gedacht. Maar daar hebben ze ook, net als onder de Noordzee, veel velden die leeg zijn. Die kunnen ze geschikt maken voor CO2-opslag. Canada, dat zit meer gelieerd met Amerika. Want natuurlijk hebben ze daar beide voordeel van. En Noorwegen, dat is dus bijvoorbeeld die Northern Lights. Nou, en China een klein beetje. En eigenlijk neemt het snel af. Hier 13 voor Nederland. Dus ja, waar gaan we naartoe? Dit is dan een rapport van McKinsey. Dat is juni 24, dus best wel recent. Als je kijkt naar de investeringen die nodig zijn, gaan we toch weer 196 miljard gaat daar geïnvesteerd worden. Dat is echt wel veel. De belangrijkste support tot nu toe is 80 miljard geweest. En dat is eigenlijk voornamelijk in Noord-Amerika en in Europa. De meeste projecten die nog goedgekeurd moeten worden, liggen ook weer in Noord-Amerika en Europa. Waarbij in ieder geval de VS weer leidt, zoals altijd eigenlijk ook boven Europa. Dat ze toch met subsidies er veel meer geld heen kunnen krijgen en ook meer projecten van de grond kunnen krijgen als wij in Europa. Je ziet dat het VK, Verenigd Koninkrijk, dus ook goed meedoet met die subsidies. En zoals gezegd, ook Canada. Dus dat zijn wel de leidende landen. Nou, er moet wel veel werk worden verzet. Als je kijkt naar wat er is gebouwd tot 2035, naar 34, we kijken 10 jaar vooruit nu even. Als we kijken in 2024, dan zie je dus eigenlijk gecumuleerd bij elkaar de capaciteit in miljoenen tonnen per jaar. Nou, we zitten hier dan in 2022 op 55, zitten we nu zo op 75. En we gaan dus, als we eerst kijken van 75 in 2030, dan zitten we al in ieder geval factor 3 omhoog. En dan zijn er nog wat extra, zoals je dat ziet, projecten die mogelijk kunnen gaan komen. Dat zijn die gearseerde blauwe projecten. Ja, en als in 2034 zouden we dan op 44 komen.
Dus dat is 7, 8 keer zoveel als nu. Dus ja, dat is best wel een grote stijging. Dus maar goed, beperk gewoon jezelf even tot 2030, want dan is de waarschijnlijkheid van die cijfers is betrouwbaarder dan verder in de toekomst. Maar je ziet wel die gigantische toename. En ook in 2026, mede door die extra belastingvoordelen die in Amerika komen. En dat heeft wel zijn impact. Hè. We zien dat die Inflation Reduction Act, waar zoveel, er zit 369 miljard in dat fonds. Stukje voor logistiek, stukje voor productie, maar ook voor projecten. Ja, daar kan je natuurlijk wel uit putten en dan worden bepaalde projecten wel winstgevend. Vandaar ook even dan een goed CCS-aandelen. Nou, dit is dus een aandeel. Nou, je moet één ding, dat zeggen we altijd. Het is geen advies. Ik geef gewoon de feiten zoals ze zijn, als het een feit is. En de verwachting richting de toekomst, wat je zou kunnen verwachten. Qua rendement wat je zou kunnen maken op zo'n aandeel. Nou, dit aandeel is in ieder geval gekozen, door mij in ieder geval, omdat het geen schulden heeft. Daar hou ik altijd wel van, want als je dan te maken hebt met hogere rentes of niet hogere rentes, of tegenvallers of niet op het rentegebied, dan gaat dat in ieder geval voorbij aan Netpower. Het is geen klein bedrijf met 2,2 miljard aan uitstaande aandelen. En de groei die verwacht wordt is 100%. Nou, dat is eigenlijk gebaseerd ook op de grafiek die ik hiervoor liet zien, is die enorme stijging die we kunnen verwachten in de komende 10 jaar. Nou, het mooie is van hun product, is dat het niet zozeer opslaat, maar dat het kan afvangen. Dus het komt ergens uit een pijpleiding en dan heb je een afvang. Dat heet ook geen CCS, maar dat heet dan Carbon Capture. Hoe heet het dan? Nou, DAC heet het dan. En dat betekent dat je het dus afvangt. Dus alleen wat dan nog overblijft moet je opslaan. Dus het is voor sommige productieunits die natuurlijk niet dicht bij zo'n pijpleiding zit die de CO2 kan afstromen naar zo'n opslagveld onder de grond. Kun je het beter lokaal doen. En zeker in Amerika hebben we natuurlijk heel veel gebieden die weg zijn van de kust en in industrieclusters. Die kunnen daar mooi gebruik van maken. Nou, je kan het bijvoorbeeld bij aardgascentrales gebruiken of bij aardgaswinning. Nou, wat ik al gezegd heb, de vraag naar aardgas gaat enorm stijgen. Dus dat is heel positief als je dan met dat soort producenten om de tafel gaat staan en zitten. Want het is wel de bedoeling dat 2030 er geen zero-neutraal uitstoot is bij aardgasproductie. Dus het is ook een product wat gewild is. Nou, een van de partnerships hebben ze al met Baker Hughes. Dat is een dienstverlener op olie- en gasgebied. En dat is niet de eerste de beste, die is bij de top 3. Het enige nadeel wat we nog hebben hier is omdat het zo'n jong bedrijf is dat ze nog geen verkopen hebben gedaan. Dus ze hebben ook nog geen winst. Dus ja, ze zijn aan productontwikkeling bezig. Gaat wat tijd kosten, maar ja, dat is altijd met kansrijke aandelen. Ja, ze maken in het begin altijd eerst verlies, omdat natuurlijk de investeringen groter zijn dan de verkoop. Het is nu allemaal, gaat het geld in technologie. En als dat goed is, dan kan je het eigenlijk snel groot uitrollen. En wat je niet kan doen, is nu al gaan verkopen met een technologie die niet goed werkt. Dan ben je je klanten heel snel kwijt daarna. Dus dat moet je niet willen. Dus dit is wel een aandeel Netpower wat ik zeer positief zie voor de komende jaren. Het is eigenlijk gewoon nu kopen en dan gewoon 2, 3 jaar niet naar kijken. En voorzichtig even in 2036, 37 kijken of het inderdaad met die 3 keer 100% omhoog is gegaan. Ja, dat is mijn mening. In ieder geval, dat zou een goed potentieel aankoop kunnen zijn voor CCS-aandelen of bedrijven die CCS afvangen. Het ziet er goed uit, maar inderdaad, je hebt de waarschuwing al gegeven. Doe je eigen onderzoek voordat je zo'n aandeel als dit koopt. Want dit is een aandeel wat op zijn best nog heel veel jaren nodig heeft. En dan is het al als het gelukt is. En er kan van alles gebeuren de aankomende jaren. Dus alsjeblieft, ga hier niet enorm vet in. En met geld wat je eigenlijk niet kan missen. Want dit is gewoon speculatief. Want er is nog geen omzet. En het moet maar bewezen worden. Het ziet er kansrijk uit. Het kan ook echt kansrijk zijn. En over een paar jaar weten we het, of het iets is geworden of niet. Ja, en dan weet je of je dit had moeten doen of niet. Maar er is dus geen enkele zekerheid. Ik kan het niet genoeg benadrukken. We hebben geen vergoeding gekregen van het bedrijf om dit aandeel te promoten. Als je het aandeel koopt, we hebben er geen voordeel of nadeel van. Ik heb de aandelen nog niet. Ronald, heb jij de aandelen al? Nee, ik heb er zelf ook nog niet. Dus de reden daarvan is eigenlijk dat dit pas vorige week heb ik dit geanalyseerd, heb ik gedeeld met mijn eigen abonnees. En precies wat jij zegt, kijk, ik selecteer eerst de goede aandelen. Dat wil niet zeggen dat dat het goede instapmoment nu is. Dat doen we op basis van technische analyse en dat punt is nu nog niet gekomen. Maar het zit wel in mijn lijst van te kopen aandelen, zodra de grafiek laat zien dat het ook instapwaardig is. Nou,
Dat is goed om dat te zeggen, want die timing is natuurlijk op zich belangrijk. Warren Buffett zegt altijd dat hij dat niet doet, timen. Hij koopt gewoon. Nou, als je dat zou doen, als je zegt, ja, dan ga ik niet proberen dat timen, dan is het verstandig om met plukjes te kopen. Dus nu een plukje, over een plukje, een maand daarna een plukje. Dat kan dus ook om het risico te verminderen. Warren Buffett zegt, ik kan niet timen. Met technische analyse zeggen de technische analisten, dat kan je dus wel. Ja, ook dat is weer zo'n punt. Iedere belegger is anders. En dus daar kan je ook een andere mening over hebben. En laat het duidelijk zijn, hè, dat is echt wel even van belang voor de kijker. Beleggen bestaat alleen maar omdat we het oneens zijn met elkaar. Want iemand anders moet het aandeel verkopen, zodat jij het kan kopen. Dus er moet iemand zijn die zegt, ja, dit aandeel wil ik niet meer. En dan pas kun jij het kopen. Want als er niemand is die het aandeel wil verkopen, dan gaat die koers keihard omhoog. Want dan moeten we ze namelijk proberen om te kopen, om die aandelen te verkopen. En dat doe je door de aandelenkoers omhoog te brengen. Dus dat zie je ook al. Het is natuurlijk hartstikke leuk, die aandelenmarkt. Maar je moet het oneens zijn met elkaar, dan pas werkt het. Ronald, dankjewel voor jouw bijdrage deze week. En ik wil voorstellen om de volgende week weer een nieuwe versie te maken. Ja, oké. Nou, iedereen bedankt voor het kijken en ik zou zeggen veel succes met beleggen. Ja, dankjewel. Houdoe. Hoi. Goeiedag kijkers. Waarschijnlijk zijn jullie al heel wat bezig, in ieder geval wat jaren met kijken hoe je geld kunt verdienen aan de oliehandel. Ik kan je daarbij helpen. Heel snel eventjes een overzicht van waar we nu staan. De oliebom gaat beginnen als abonnement begin 2025. Ik ben nu aan het proefdraaien met €5.000. Heb je al kunnen zien waarschijnlijk op het videokanaal van mij. Ik deel dat ongeveer elke week hoe de resultaten zich ontwikkelen. Op dit ogenblik gaan we van een shortmarkt naar een longmarkt. Dus je denkt dat de olieprijs gaat stijgen, dus wil je daarop inspelen. Waarom? De raffinaderijenmarges gaan herstellen, de vraag gaat zo meteen aantrekken, de traders zitten niet meer short, het blijft gewoon rustig in het Midden-Oosten en China heeft gewoon tijd nodig voor herstel. Maar verbeterende raffinagemarges gaan zorgen voor meer olievraag, de shutdowns zijn over, het is tijd naar een verhoging van die olieprijs. We spelen daarin op hefboomproducten, aandelen en opties. Je ziet hier het resultaat in november. 11 november, het linkerplaatje, hebben we de €5.000 weten te verhogen naar een resultaat van €14.454. Je ziet dat de 3 maanden, die steile stijging hier van 5.000 en dat komt omdat de olieprijs toen heel hard omhoog gaat. Daarna is die wat wijze kabbelen en toen hebben we ingespeeld weer op een long market en zijn we omhoog gegaan. 19 november, niet zo lang geleden, zaten we op 16.000. Ja, kabbelen een beetje. We gingen niet heel hard aan het eind, want de olieprijs ging op en neer. Maar nu we gegokt hebben op het weer verder stijgen van de olieprijs, laat ik je nu even de resultaten van vanochtend zien. Je ziet het 11.03, nu ik met Tom spreek. We zitten nu op €18.000. We zijn begonnen met 5.000. Dus wil je ook meedoen aan de oliebom? Klik gewoon op de link en jij hoort bij de eerste 50 die meedoen met de oliebom om succesvol rendement te maken aan de olieprijs.